Nijmeegse mantelzorgers werden dinsdag verwend door NEC Maatschappelijk. Het sociale domein van de voetbalclub verzorgde een boottocht met pannenkoeken en geschiedkundige uitleg. Volgens Wilco van Schaik, algemeen directeur van NEC, is het erg belangrijk om mantelzorgers te bedanken voor hun werk. Ze zijn blij met de aandacht die ze krijgen, dat het gewaardeerd wordt hun werk. Ze zijn natuurlijk dag en nacht bezig en dan gaat vaak de aandacht uit naar degene die de verzorging nodig hebben. Maar ja, ze willen gewoon een leuke dag beleven, even hun hoofd leegmaken. En als ze dan straks terugkomen, spelen zijn natuurlijk leuk, daar kunnen ze mee op de foto, maar ook met de staf, Pothuizen, de Gier. En we hebben natuurlijk de grote verrassing, en dat hebben we net medegedeeld. Dat wil ik Albert hier vanmiddag op kon treden voor hun. Ja, en dat vinden ze helemaal geweldig. Na koffie en lekkers in stadion De Goffert werden de vrijwillige zorgdragers met spelersbussen naar de boot vervoerd. Hier stond Nijmeegse historicus Rob Jaspers klaar om de mensen te vertellen over de pareltjes langs de Waal. Mantelzorger Willy Lohman kon vooral genieten van het even niet over zorg nadenken. Omdat ik zoveel bezig ben met de zorg, vind ik ieder moment dat ik niet aan de zorg voor mijn moeder denk of mijn partner, is meegenomen. Ik heb heel veel momenten gehad vandaag dat ik nergens aan gedacht heb. Dus dat is een heel positief meegenomen. Eenmaal terug van de boottocht had NEC Maatschappelijk nog een verrassing voor de mantelzorgers. Namelijk een concert van Willeke Alberti, waar ze samen met de selectie van mochten genieten. NEC-selectiespeler Mark Dijkstra heeft extra kennis opgedaan over mantelzorgers en hun taken. Je verbaast je toch elke keer weer hoeveel tijd erin gaat zitten en met name ook hoeveel liefde. En dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. Dus ja, dat krijg je wel mee. En dan hoop je dat als dat ooit nodig is voor jezelf, dat er zulke mensen zijn. En wie weet kunnen wij deze taak ook nog als speler zelf een keer uitvoeren. Het concert van Alberti was ook gelijk het einde van de verwendag. De mantelzorgers zullen met ervaringen gevuld naar huis gaan of met pannenkoeken. Twee naturel pannenkoeken en één appelpannenkoek. Een naturel pannenkoek had het voordeel, daar kon je lekker allerlei dingen bijleggen, want alles paste daarbij. En op een spek kun je niet alles gooien. En op appel ook niet.